Welcome, this is the energy vibration lesson for the Scorpion Sun, Moon, and Rising sign. Scorpionetjes, daar is zoveel onheerlijke situatie dat is gebeurd bij jullie in deze maand. En die energie is de energie van de Tower. En gelukkig maar, sommige van jullie gaat even zien de waarheid en de deceptiveness over a corporation institution. Okay? Dus whatever the issue en de situatie is, sommige van jullie gaat even zien de leugens en deceptiveness en de waarheid over een overheid en een institution. Hier zien wij verandering dat komt op tussen u en je manager, u en een company, u en een organization, institution. Nou, wat gebeurt is dat sommige van jullie maken zorgen over een stiermaker of steenbok. This is a younger person. Whatever the issue en de situatie is en wat is gebeurd bij deze persoon. Het kan je kind zijn, je maakt heel veel zorgen. Het kan je partner zijn, je maakt heel veel zorgen over deze persoon. Sommige van jullie, heel veel waarheid komt uit over een deceptive waterman of tweeling persoon. Het kan een issue met je oma, waar some geheim van je oma is boven water gekomen. Verrassing komt voor sommige van jullie. En vrouw dat heeft some deceptiveness gedaan in het verleden. Het komt even boven water. Sommige van jullie, vrouw 50 jaar en ouder, maak je zorgen. Sommige van jullie was betaald om iets slecht te doen en nu komt het boven water. De waarheid verschijnt uit over een weeskal-vrouw. Whatever een weeskal-vrouw heeft gedaan, de waarheid is nou gezien. Sommige van jullie rijke vrouw, krijgen en ontmoeten van iemand over een rijke man. Sommige van jullie vrouw kom achter dat je hebt een ziekte, daar is iets aan de hand met jullie. Sommige van jullie realiseren de leugens van een weeskal-vrouw. Een waarheid is overgekomen over de falseness en de deceptiveness en de leugens van deze vrouw. Dan zien wij dat sommige van jullie hadden gezien de waarheid over je oma of een weeskalvrouw. Some deceptiveness dat is gespeeld. Sommige van jullie vrouw ontmoeten iemand en deze persoon is alleen in je leven voor geld. Wees voorzichtig daarop. De waarheid komt over heel veel geld dat was gestolen door een weeskalvrouw. En mensen zien de waarheid over wat is gebeurd, dat de vrouw is false. Ik zie dat de waarheid komt uit over some deceptive play met een young ram, Leo of boodschapper person. En dit komt te zien de leugens en deceptiveness. Valsheid, de waarheid over de connectie tussen een weeskalvrouw en een boodschappervrouw. Oké, de waarheid is daar gekomen. Mensen zien de deceptiveness van een zakenman. Deze zakenman, de deceptiveness tussen een viskreef en schorpionvrouw en een zakenman. Nieuws komt van een vis. Nieuws komt voor jullie dames 50 jaar en ouder. Ik zie dat de mensen zien de waarheid over een weeskal of een maakmensen, de geheim over een weeskal of een maakmensen. Justice komt op aan jullie jonge man, omdat je luisterde niet naar je ouders. Je ouders hebben gezegd dat je vriendinnetje was niet op de goede pad, was niet op de goede weg, je hebt niet geweten. Nou heb je aanraking met justice voor jullie mensen. Mensen komen achter en zien precies wat is gebeurd, wat een deceptive wat een advocaat heeft gedaan, de leugens en deceptiveness wat een advocaat heeft gedaan. Ik zie dat een jonge dame komt om de excuses aan te boden voor sommige van jullie. Jullie willen geen excuses van deze dame. Sommige van jullie man verwacht die uitspraak van een rechtszaak vanwege doordat je deceptive vriendinnetje heb je gebracht in some issue met justice. Nou, ik zie dat een stiermaker of steenbok persoon gaat je hier even gaan helpen om uit de deceptiveness te komen. Whatever the issue en de situatie is, ze gaat even zien dat een tweeling vrouw
have geld betalen om some informatie te verronden. De waarheid is now even out. De waarheid come out over a deceptive weeskal person, a deceptive boodskatte persoon, a deceptive boodskatte man. Mensen zien de waarheid over deze man. Whatever the issue en de situatie is, de obstakels is nou opgelost, omdat mensen zien de waarheid over een deceptive vrouw. Whoever this vrouw is, ze zien precies wat is gebeurd. Jullie jonge mannen hebben echte problemen op het werken of problemen. En ik zie dat een maagvrouw ga je hier uithelpen uit de deceptiveness dat is gespeeld. Jullie komen achter dat je opa of oma hebben heel veel geheim. Whatever de geheim is en de geheim dat was gehouden, jullie komen daarachter. De waarheid is nou out en mensen zien precies wat is gespeeld en hoe dit was opgesteld en via wie. Beoordeling komt op aan je vijand. Wie hebben je vijand? Beoordeling komt op aan deze persoon, omdat ze komt achter de waarheid wat is gespeeld. Ik zie dat de maakmensen hebben heel veel geheim. En maakmensen in je leven hebben heel veel geheim. En je probeert de situatie uit te balancen. Het is een man, dames en heren, want waarheid is boven water gekomen. Je gaat even zien de waarheid en de leugens van onderen. En ik zie dat je brengt een end hier aan. Cancel, clear and delete is the energy. Dat betekent have positieve gedachten, whatever the issue is, de situatie is, positieve gedachten is gevraagd aan jullie. Dus ik ga het even zeggen, het wordt een moeilijke maand. Het is geen pitje voor jullie, omdat de waarheid is boven water gekomen. Namaste.